Ik heb het ook wel naar mijn zin hier. Bier. Heel veel bier. Ach, zo af en toe moet je gek doen. Ik denk veel meer suiplappen. Jemig. Ja, we zijn hier in Enschede op Willems feestje. En we zijn benieuwd wat voor mensen komen hier. Komen ze hier voor de drank of voor het feestje? We gaan op onderzoek uit. Jemig. Hey, hallo, mag ik jullie wat vragen? Ja. Zijn het meer suiplappen of komen ze voor de muziek? Ik denk veel meer suiplappen. Ja, op dit moment, vooral de jongeren. Voor het feest, drank, ja, voor de hele happening, denk ik. Ik heb het ook wel naar mijn zin hier. Ik denk gewoon hele gezellige mensen die van bier en alcohol houden. Bier. Heel veel bier. Wat voor type mensen komen hier? Kun je even snel een inschatting doen? Alles, iedereen komt hier op af. De mensen die allemaal op de rommelmarkt geweest zijn, die gaan nu naar huis. En nu komen de mensen die even een drankje komen drinken. Ja, toch wel voor het zonnetje en het borreltje. Ja. Muziek, muziek was er dan ook bij. Dat is wel een beetje... Zonder muziek is het ook zo saai. Precies, daarom. Het is dus niet zo dat je hier alleen maar klassiek zuipvolk hebt. Nee, dat was gisteravond. Bier. Heel veel bier. Is het echt een lokaal feest? Ja, dat durf ik wel te zeggen. Ja, ik denk dat de meeste mensen hier wel uit Enschede komen. Waar komen jullie vandaan? Te Bergen. Een gezellig volk die Enschede is. Sommigen komen uit Brabant. En een paar uit Borculo. En een paar uit Te Bergen. Dus we zijn heel erg... Heel divers clubje. Exact. Ik denk niet dat ze voor Willem komen. Dat denk ik niet. Jemig. U heeft helemaal geen oranje aan. Nee, dat klopt. Waarom niet? Ja, maar dat zit van binnen. Ik heb een leuke oranje trui aan. Ja. Was dat je enige oranje trui? Ja, dat was de enige oranje trui. Dus ik denk, dat gaat me niet mis. Ik heb wel iets gezocht om de representatieve auto te zien, joh. Ik heb mijn best gedaan wel, ja. Bent u zo koningsgezind? Ja, ja, nou koningsdaggezind en koningsnachtgezind en koningsgezind, ja, ook wel, maar... Nee, anderhalf uur over gedaan, hè? Ja, dus, het is te zien, het betaalt zich uit. Ja, zeker, dank je. Zo af en toe moet ik je gek doen. Ik zei nog tegen haar, doe iets oranje samen. Ze wilde niet luisteren. Ze vertikten het. Ik mis ook een beetje meer oranje. Er had wel iets meer oranje gemogen. Ja, zelfs nagels, ja. Jemig. En wat gaan jullie drinken nog? Ja, bier. Bier. Heel veel bier. Ik drink niet. Je hebt een alcoholvrije halve liter. Ja. Je moet toch een beetje meegaan, hè? Geen biertje, nee. Je bent geen bier drinken? Ik ben geen bier drinken, nee. Ik heb net een radler op. Ik heb nog niet zoveel gehad vandaag. Ook door gisteren, maar... Ja. Maar nee. Hou je het bij radler vandaag? Ik denk het wel. Lekker fris. Een waterflesje gevuld met Baileys. En die gaat soldaat vandaag? Die gaat zeker soldaat, ja. Smaakt goed. Proost! Ja, ik ben hier nu een kwartiertje, denk ik. Dus als je over een half uur terugkomt, is die op. Blijft het bij cola vandaag? Ja. Ik ben alcoholvrij. Ik kom hier echt voor het feest. Voor de sfeer, de zon. Doet ook heel veel. Ja. En voor de koning? Ja, en voor de koning. Ja, tuurlijk. En Maxima, hè. Ja. Die hoort erbij, hè? Ja, die hoort erbij, ja. Dan is het tijd voor de conclusie. Ik heb vooral heel veel mensen gezien die alcoholvrij zeggen te drinken. Maar volgens mij komen ze hier wel voor een biertje. Komen ze hier voor een feestje? Komen ze hier vandaan? En is het vooral wel gezellig hier op Willems feestje in Enschede?